Nou, ik kon geen geheime prijs geven. Ik kon dat gewoon zien wie de bakker, een ambachtelijke bakker, iedere dag verse vlaai maakt. Ik ben nu een vlaaideeg aan het draaien. Dus met gist, boter, suiker, bloem, water, melkpoeder. Om een vlaaideeg te maken, waar we straks dus die vlaaien van zullen verwerken. Ja, dat is goed. Ik ben nu de deegstukjes avondwegen, zowel voor de bodem als voor het raster. Die weer een paar afgewogen en dan opgebouwd. Dus allemaal even dikke bodems en even dikke rasters. We zijn nu die bollen, deegbollen voor de vlaaibodems en stanzen, die gaan we nu plat rollen en dan laten we die riezen. Een oor. Want die ries geeft de smaak en de afbeet van de bodem dat dat een goede combinatie is met de spies. Na een oor dat die stukjes hebben gerezen zijn, kun je duidelijk zien dat ze flink dik gerezen zijn. En hier gaan we nu de bodems van rollen. Een vlaai moet zijn dun van leer, wil zeggen dunne bodem en dik van spies. Dus een royaal gevultje. Na het maken is voor het hechten van de raster en de rand van de vlaai aan elkaar. Dit is een riepe abrikoos met toch heen door stukjes abrikoos in voor een lekkere smaak en ook voor een lekkere beet te krijgen. Ik ben al 43 jaar bakker. Dus natuurlijk, ja, je mag niet zeggen roeping, maar het is gewoon een vak op zich waar iedere dag van grondstof naar een vers product dat iedere dag verkocht wordt en dan iedere dag toch ja, iets maakt wat ook de dag geconsumeerd of verkocht werd. Dat geeft je de kick. En als het dan alleen maar schoenproducten zijn, dat is ook gaaf. Als het altijd maar het mooie is wat u ten over kunt. Want daar doe je toch weer niks voor. Nou, als ik ze zo bekijk, dan is hartstikke groot gelukt. Want ze is hartstikke fijn van ries. Ze is fijn en deeg, fijn als spies. En ik zal ze proeven, dan weet ik zeker of ze groot gelukt is. Makkelijk. Een perfecte vlaai.